Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Staatssecretaris Knops, welkom op Curaçao. U bezoekt Curaçao, u heeft Bonaire bezocht. Wat is de reden van uw bezoek? Ja, de belangrijkste reden is om snel weer hier te zijn om met mensen te kunnen spreken. Dat had ik eigenlijk gepland om in april te doen. Ja. Door COVID kon dat niet, konden we niet reizen. Nee. Dus we hebben eigenlijk de eerste de beste gelegenheid dat het wel kon hebben benut om zowel in Bonaire als in Curaçao te zijn. Ik wilde eigenlijk ook nog naar Aruba, maar dat ging helaas niet door Vanwege de coronamaatregelen. Ja. Ik vraag het omdat, dat zal u ook niet ontgaan zijn, er is kritiek op uw bezoek. Gisette Severina van de parlementariër zei het is een PR-bezoek waarbij Knops wil laten zien hoe goed Nederland voor Curaçao is. Wat is uw reactie op zo'n opmerking? Het zou betekenen dat die andere 6 keren dat ik hier was, dat er ook PR-bezoeken waren. Ik kom hier omdat ik gewoon goede relaties wil onderhouden met de regering uiteraard, maar ook elke keer als ik hier ben, spreken met maatschappelijke organisaties, bedrijfsleven. Nu natuurlijk in een andere context en daglicht van corona, van COVID. Ja. Maar ik kom hier heel vaak en de enige reden dat ik hier nu een tijd niet geweest ben is vanwege COVID. Dus dit is onzin, want het PR-bezoek heb ik helemaal geen tijd voor. Nee. Ik spreek natuurlijk wel met de pers als ik hier ben, maar die bezoeken hebben altijd een inhoudelijk programma. Omdat ik bijvoorbeeld op Bonaire sprak met het bestuurscollege over de voortgang van het bestuursakkoord. Ja. En hier spreken we natuurlijk over de voorstellen die in de Rijksministerraad op tafel lagen 10 juli. Misschien is het een beetje vanuit frustratie dat u geen tijd voor het parlement heeft gemaakt, dat de parlementariër Severina dat gezegd heeft. Nou, kijk, ik heb dat verzoek gekregen. Ja. Toen was het programma al helemaal rond, dus het programma zat al helemaal vol. En ik praat zeker ook met Nederlandse parlementariërs, ik ken ook een aantal parlementariërs uit de Staten van Curaçao. Maar het onderwerp waar men over wilde spreken, namelijk de consensus Rijkswet en de hervormingsentiteit, zijn onderwerpen waar ik nu over in gesprek ben met de regering. Ja. En het is aan de regering van Curaçao om met het eigen parlement over te spreken. Ja. En het parlement van Curaçao, de staten, komen nog aan bod bij dit wetgevingstraject. Dus het is gewoon ontijdig. Dus alle suggesties dat ik niet met hen wilde spreken. Ik sta niet in een staatsrechtelijke verhouding tot de staten van Curaçao. Dat is echt de regering van Curaçao. Dat hoort ook zo bij een autonoom land, zou ik zeggen. Ja, en daarom moet er eerst een akkoord of een overeenkomst met de regering van Curaçao. Ja. Dan kan het behandeld worden in het parlement en die kunnen daar dan op reageren. Ja. Nog een andere vraag die ik heb. Ik merkte dat er heel veel bewaking was toen ik hier aankwam. Dat zult u ook gemerkt hebben. Het lijkt me meer bewaking dan normaal. Is dat zo en waarom is dat? Weet u daar iets van of niet? Nou, die kolonne was wat groter dan normaal, dat klopt. Maar ik doe verder geen uitspraken over beveiliging. Ik heb daar zelf ook geen invloed op. Nee. Dat bepaal ik niet zelf. U wordt gewoon ik kom op bezoek en ik heb gisteren alle bezoeken prima kunnen afleggen. Ik heb niets gemerkt van enige onrust. Natuurlijk zullen er mensen niet blij zijn, misschien dat ik op anderen juist wel, dat weet ik. Prima, dat is democratie. Vindt u dat moeilijk? Nee, helemaal niet. Nee. U gaat er heel makkelijk mee om. Als mijn vrouw zou zeggen dat ze niet blij is als ze me ziet, dan zou ik wel een probleem hebben. Maar niet, ik hoop dat uw vrouw dat niet wil zeggen. Er komt ook een actie om 11 uur, aangekondigd van het Waaigat. We zouden van plan zijn naar de Avila gaan. Dat zijn vakbonden die het niet eens zijn met de invoering van de Caribische hervormingsentiteit. Had u verwacht dat het bezwaar zo groot zou zijn dat mensen acties gaan aankondigen tegen die Caribische hervormingsentiteit? Ik vraag het omdat volgens mij u dat wil oprichten om Curaçao te helpen. Ja, zo is het. En ik heb geconstateerd de afgelopen periode, en daarom praat ik ook met u en met andere collega's, dat er allerlei beelden zijn ontstaan over die entiteit, over die consensus Rijkswet, die niet op feiten berusten. Wat bedoel ik daarmee? Er zijn beelden neergezet alsof Nederland Curaçao zou willen overnemen, een andere agenda heeft. Niets is minder waar. We hebben op dit moment voor 80 miljoen gulden aan humanitaire noodhulp voor de 3 landen beschikbaar gesteld, onvoorwaardelijk, giften. We hebben de ademingsapparatuur beschikbaar gesteld voor ziekenhuizen onmiddellijk. En er is gevraagd om financiële steun in de vorm van leningen. En daarvan hebben we gezegd dat willen we graag doen. Maar het gaat om zulke grote bedragen. Op dit moment al 400 miljoen aan leningen verstrekt aan Curaçao. Dat we gezegd hebben, we gaan wel voorwaarden aan. We gaan aan Curaçao vragen om bijvoorbeeld op het gebied van de belastinginning, op het gebied van onderwijs, andere zaken te doen, zodat het land sterker wordt, dat het ook echt zijn autonomie kan dragen. Dus ik heb hier geen enkele andere agenda bij. Wij zijn zeer betrokken, net zoals Curaçao ook betrokken was bij Nederland toen wij in nood waren, tientallen jaren geleden. Dat zijn we ook niet vergeten. Wij willen helpen.
Maar Curaçao heeft er zelf voor gekozen om een autonoom land te zijn. Dat respecteren wij, daar gedraag ik naar. Ik heb geen enkele agenda, de Nederlandse regering niet, om iets over te nemen. Maar we kunnen ook niet ontkennen dat Curaçao op dit moment diep in de problemen zit. Dat heel veel mensen geen baan hebben, dat mensen afhankelijk zijn van voedselpakketten. En dat is een situatie waarin we zo snel mogelijk uit moeten, in het belang van de inwoners. Maar als de vakbonden zeggen van ja, daar komen er 3 mensen in een kantoor in Den Haag zitten die gaan bepalen hoe wij ons geld moeten besteden. Daar zijn ze het niet mee eens, want dat zijn ambtenaren die geen 12,5% hoeven in te korten, zeggen ze ook erbij. Maar dat idee dat er dadelijk mensen van buiten beslissen over Curaçao, dat ze daar tegen zijn, begrijpt u dat? Niet helemaal, omdat het gaat over, ik begrijp dat er heel veel zorgen zijn, dat begrijp ik. En als er allerlei beelden gecreëerd worden die niet op feiten berusten en mensen worden daar bezorgd over, begrijp ik dat ook. Maar daarom is het ook aan mij om hier uit te leggen waar het dan wel over gaat. En waar gaat het om? Om de komende jaren samen met Curaçao middelen ter beschikking te stellen, geld ter beschikking te stellen om projecten uit te voeren die belang zijn voor de Curaçaose samenleving. Maar dat is wel Nederlands belastinggeld. En het is helemaal niet vreemd, zoals u begrijpen, dat ook het Nederlands parlement kijkt hoe dat gaat. Dat ik verantwoording afleg voor de besteding van die Nederlandse belastinggeld. En daarvoor is die entiteit nodig om daarop toe te zien. Betekent dat dat er geen betrokkenheid is van Curaçao bij die entiteit? Nee. Er komen ook mensen te zitten en gaan natuurlijk ook kijken bij de bemensing van die entiteit om ook mensen uit Curaçao daar een plek te geven. Mensen met kenniskunde die ook in staat zijn om dat te doen. Dat beeld is trouwens mede gecreëerd, dat verkeerde beeld, volgens u mede gecreëerd door de regering van Curaçao. Ja, ik heb me in ieder geval wel verbaasd over de snelheid waarmee de conclusies getrokken werden. Ja, nog voor 10 juli kregen we al een persconferentie waarbij gezegd werd wat er niet goed aan was. Ja, en tegelijk werd gezegd we hebben een stukje niet kunnen bestuderen, maar de conclusie was al getrokken en dat vind ik jammer. Tegelijkertijd denk ik het is ook aan mij om dan dit verhaal te vertellen zoals het zit, om de oprechte intenties van de Nederlandse regering over het voetlicht te brengen en duidelijk te maken waar we dan wel voor staan. En het is nu aan de regering van Curaçao om te bepalen of ze gebruik maken van het aanbod wat wij in die Rijksministerraad van 14 juli gedaan hebben om hen te helpen. Dat heeft u heeft vaker gezegd, dat voorstel is niet in beton gegoten, maar de standpunten zijn duidelijk, daar wordt niet aan getornd. Dus er kan wel iets veranderen along the way, maar eigenlijk dit is het voorstel waar ze akkoord mee moeten gaan. Dat betekent, als er een akkoord moet komen, dat Curaçao in dit geval moet bewegen. Ik weet niet of Nederland ook nog een beetje, of jullie naar elkaar toe bewegen. Is er sprake van een toenadering? Krijgen we een akkoord? Ja, ik vind het moeilijk om nu al vooruit te lopen op hoe dit gaat eindigen. Ik kan wel zeggen dat ik ook in de afgelopen zomerperiode gewoon contact heb gehouden met premier Rugnaat. Ik heb gisteren ook een goed gesprek met hem gehad. We hebben onze posities naar elkaar toe duidelijk gemaakt. Ik heb ook gezegd waar ruimte zit eventueel. Maar de grondslagen van het voorstel die staan echt. Want dat zijn de voorwaarden die echt horen ook bij het ter beschikking stellen van honderden miljoenen aan liquiditeitssteun, aan geld. En ja, daar kunnen wij niet, die gaan we niet loslaten. Maar natuurlijk is het wel zo dat de regering van Curaçao kan zeggen we willen dit of dat anders en dan kunnen wij bekijken of dat kan. En daarna gaat het voorstel naar de Raad van State van het Koninkrijk die ook het wetsvoorstel, de Rijkswet gaat beoordelen, van commentaar gaat voorzien en dat leidt weer tot mogelijke aanpassingen en dan gaat het naar de Staten en naar de Tweede Kamer. Maar eerst moet er een akkoord tussen Nederland en politiek commitment heb ik gezegd en ik zeg, want het heeft geen zin om te helpen om die plannen die overigens veelal uit het groeiakkoord wat we eerder hadden afgesproken met elkaar voortkomen om die uit te gaan voeren als je niet als land daarachter staat. Want dat kunnen we beter niet doen. Dus we willen wel commitment hebben, betrokkenheid, instemming bij die hoofdlijnen en bij het feit dat we dit op deze manier gaan doen. Heeft u vertrouwen dat dat commitment zal worden gegeven? Nog deze maand? Ja, ik ben altijd optimistisch van aard. En laat ik het andersom zeggen, als ik in de regering van Curaçao zou hebben gezeten, dan zou ik dit aanvaard hebben. En waarom? Omdat dit een ongelooflijke kans biedt om de problemen waar Curaçao zich mee geconfronteerd ziet, zeker de afgelopen periode, op te lossen. Dat kan Curaçao op dit moment niet alleen. Daar hebben ze hulp bij nodig. Wij willen die hulp binnen het Koninkrijk graag bieden. En nogmaals vanuit oprechte intenties. Er zit geen dubbele agenda achter, helemaal niets. En laten we nu samenwerken en laten we ook het proces in gang gaan, maar laten we geen tijd verliezen. Want die mensen die ik gisteren sprak in Santa Rosa, die afhankelijk zijn van de voedselpakketten, die elke dag weer kijken wat is de volgende dag en hoe komt de volgende dag weer door, die willen we ook graag perspectief bieden. En wat is het alternatief voor Curaçao?
Is er een alternatief? Ik vrees dat er heel weinig alternatieven zijn. Dan heb ik nog 2 vragen. Begrijpt u dat de salarissen van de ministers op Curaçao in een hogere schaal zijn geplaatst nadat ze met 25% gekort zijn? Nee. U ook niet? Want nee. Heel veel mensen konden het niet begrijpen. Nee. Dus die uitleg heeft u ook niet kunnen overtuigen? Nee. Het is overigens ook zo dat er werd gezegd dat dat zou moeten vanwege Nederland. Dat is niet zo. U heeft daar niet, u zit daar niet achter. Nee. De directeuren van overheids-NV's die nu hoge salarissen verdienen, in sommige gevallen hoeft die pas dat na 2 jaar aan te passen. Begrijpt u dat? Het is niet zo dat die mensen helemaal geen rechten hebben, maar wat mij betreft gebeurt dat zo snel als mogelijk. Ik vind het echt ongehoord, dat heb ik al eerder uitgesproken, dat in een land waar nu 50.000 mensen afhankelijk zijn van voedselpakketten, tegelijkertijd mensen rondlopen die zich niet hoeven af te vragen of ze de dag daarna wat te eten hebben, die wel allerlei andere discussies voeren. Die mensen zouden zich ook in de spiegel moeten aankijken. Hoe kan ik dat verantwoorden? Als je directeur bent van een overheids-NV, het begint met het woord overheid, samenleving, dienstbaar zijn aan de mensen, dan moet je niet dit soort bedragen willen verdienen. Dank u wel. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.